Hoi. Welkom op de stream. Daar ben je Joet. Mooi. Twee gasten. Genaamd. Wie is dit? Vertel, wat is die naam? Pieter. Dit is Pieter. En wie is dit? Jelke. Ik ben bij Jelke en Pieter. En Piet. waarom is het komen? Je mag direct een ko inslachten. Gewoon, ik begin met een livestream en je mag direct een ko slachten. Nee. Dat mag. Ja. Maar weet je met al wat wij Joet kunnen bouwen? Nee. Nee. Zo is even een leuk plaatsje wat wij Joet kunnen bouwen. Even een mooi plaatsje. En het is de Chichen Itza piramide. Het is, ja, je hebt het net, maar ik heb wel bericht gestuurd wat wij gaan bouwen. Ja. We gaan de Chichen Itza piramide geven maar als je het aan bouwen. Maar als je draaien, net maar je draaien. Je mooie, want we hebben heel mooie gasten morgen. Je mag je even een bordje gaan pakken en je mag je hem naam er even opschrijven. En misschien dat dit het beste is? Nee. En wat even. Ik kom echt net van TikTok over Fries livestream. Nice! Lekker Bjorn. Goed bezig. Oh, we hebben Jelke Piet. En we maar toch een bordje. Dus druk om typen. Ja. Nou is de gasten ook wel prachtig. Heel goed bezig. En Pieter. Nou, mooi. Dan steen je me mooi. Heb je me zin in? Ja. Heb je me zin in? Kijk, gelukkig ga je me vallen zin. Maar je hebt vuurwerk. Waarom was vuurwerk? Waarom vuurwerk? Ja. Wat leuk. Waarom is nou eigenlijk een blauwe smurf? Gewoon, ik zweer wat het is. Misschien kun je horen wees naar Friesland. Ja, het is best wel weird. Zo is even leuk plakje Siki waar wij die piramide mooi kunnen bouwen. Okay. Wil je nou wat speciaals zien? Oh, nog een speciaals. Oh, laat zien. Oh. Wil ik het even nachtmaatje? Waarom had ik het nachtmaatje? Nou. Ik weet net dat ik dat kan doen, hè? Maak eens even zien. Oh, het is altijd die, helaas. Nou, kom maar. Ja, helaas. Oh, wauw, hij is vuurwerk die in. Maar, wat wij even doen, is even een leuk plakje zieken. Sure, dit is John Deere. Het is van, die heet Edwin die in. Jongens, zullen we eens even leuke dingetjes zieken. We hebben het kunnen bouwen. Want ik zeg daar erop een eiland, zie. We hebben het mooi kunnen bouwen. Net deze. Deze is Troderij nou maken een keer. Deze? Volgens mij wie hier ergens een eiland zie. Zie daar. Zit hier. Hadden we nou even dit eilandje helemaal je vlak maat, zie. Oh ja, ik kan net op bed rennen. Oh, ik is net op bed rennen. Oh ja, ik net. Nee, sorry. Mooi joinen. Net... Sander, als je de meeste een keer joinen, als je nou even naar chill, Instagram even een berichtje stuurt, even een DM'tje, dan mag je erin. Zo eens even sham. William Eck een leuk feitje jaren. Feitje. Chichen Itza. Een feitje. Chichen Itza, het moet wel goed zeggen, is de oude stad van de Maya-volk in Mexico. Dus dit is gewoon de oude stad van de Maya's. Gewoon, staan hele toe, gewoon. Het is een piramide. Zullen wij even een leuk blok eerst uitzieken? Want hij bestaat uit steen en het moet een soort van piramide worden. Dat is een probleem. Dat is een probleem. Want ik heb hier deze blokken. En ik heb deze blokken. Maar hij is echt wel best wel, ja, hij is soort van deze kleur. Jeet, Marije, net niks ziet. Nou, dan moet ik maar eens dwaan. Ja, Lars, ik kies een mooi dan. Hoe je deze doen? Ja, wow, best precies in beeld. Hoe we deze doen? Zullen we deze dan? Zullen we eerst even een grut fjouwenkant maatje? Hoe grut willen we dat fjouwenkant hebben? 15 bij 15? Ja, doe maar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo'n 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. En dan moet je hem even die kant even 15. Lang en dan maak je hem even 2 breed. Misschien is dat wel een idee. Dus je. Maak je hem even 2 breed. Hoe lang zei ik? 15? 15 lang. Dan moeten we aardig grut. Of zullen we nog even grutten, maatje? Want hij is aardig grut. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dan is hij 20 lang.
Hé Marije, wow, waarom hacken je hem? Wij hacken net, wij zijn gewoon letterlijk in creative. Ik heb hem nou 20 lang maken. Oké. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Al die blonkers. 18, 19, 20. Nou is hij 20. Nou was hem alleen nog. Volgens mij is hij 20. Hoop ik. Is hij 20? Wacht even. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hij is 21. Hij is 21. Hij moet eerst zien. Zo. Dat is een beetje te lang. Dan is hij aardig grut. Oh, dan zit ze bij. Zit ze bij. Dus ik abonneer me op chill. Dan maakt je hem hier blieft. Ja, je moet er echt even abonneren hierop. Want dan zie je mij elke maand zien. Dat is heel interessant. Ja. Tja. Nou hebben we Sa. En dan moeten we hier omheen. Sa, Hoe hier omheen. Sa, hier omheen, Sa. En dan weer eromheen. Oh. Dan weer 2. Want hij maakt aardig heeg. En ons maakt je hem even wat jipper. Volgens mij is het maar spoons niet ja. En ja, dus mijn broeken en jouw in broeken gaan keer maar als je fjouren een voetbalstadion bouwt. Als je fjouren, sure, dan maak je hem hier heeg. Sure, dan maak je hem hier in heeg. Sure. Al is het net handiger om, als we hem grut willen hebben, dat we, want we hebben nou 2 rijen. Wacht even, dan maak ik het even. Wij 3. Sure, hier, zo. Dat is zo, dan moet echt een piramide worden. Sure, dan wordt hij echt wat heger. Dus dat scheelt. Een torentje. Nee, Marij, we maken geen torentje. We maken een piramide in Minecraft. Denk dat je. En wat hier, wezen. Maar zie je, deze keer we blokken om hem weer op te dan. Ja. Doe het even sa. Zo, dan maken we die sa. Ja, sure. Nou begint hij al meer op een piramide te likken. Maar ben je maar zien draaien, dus dat gaat aardig goed. Laten we hier. We moeten hem even mooi grut maken. Ben je maar eens een keer naar een oorlog geweest? Of nee? Nou, mijn eerste is voor mij Oostenrijk. Oostenrijk. Poeh. Ik Spanje. Spanje. Toen wie ik 1 of 2. Oh, dat is wel heel jong. Ik is er helemaal niks meer van herinneren, zeker. Ja, Nee. nou, nee, helemaal Nee. niet. Wat heb je? Ja, wat? Oh, dan moet deze. Even, dan moet deze in breder, dus dan moet hier even verwijderd worden. Zo. Ben je goed erbij? Ik ben er goed bij, gelukkig. Gelukkig ben je er goed bij, je. Gelukkig ben je weg petiet bij, want hij moet aardig grut wezen. Dat is even shit. Zo. En een beetje hier. Hij wil net, hij wil, oh ja, shit. Maak je hem nog in heen? Oh ja, je moet hij net zien. Hier, sa, tra. Hieke, wat zullen we in het midden doen? In het midden nou, en wat, dan moet er op de zijkant van die trap niet. Echt is dat steeds maar, zoek het zo maar eens, gewoon een heel vlak stick. Maar ja, in Minecraft kist hem net rochtmaat zien. Nee. Heel vlak stick. Zal ik dan de trap maken nog? Zullen we trappen? Maar eerst even die ding aan maatje. We maken even een mooie foto. Dat hebben shit wat wij aan het bouwen binnen. Dat is de Chichen Itza piramide. En wat ik nou zie is dat ze hier een soort gebouw op hebben. Een soort liets gebouw. En wat ik juist is er aan de zijkant een glad stick, maar daar kennen wij niks van. Zie je hierop wat een gebouw staan zo. Shit. Wow. Volgens mij moet hij wel even hier grut hier staan. Tje. Op de hoekjes. Dat is wel heel erg prachtig. Tje. Tadaa! Wat even goed lezen. En dan moeten we dit even inbouwen. En dan heb ik een mooi oorblok. Want ik zeg een oorblok daarin. Dat wordt even sa. En dan. Je kunnen we aan de zijkanten die mooie trappen doen. Zoals, want ons is alles gries. Zet maar een blokdeel. En ik zet wel even een blokdeel welke we kunnen broeken. Maak even een mooi blokje in de sikkie. Altijd wel. Hier is even een trap vinden. Oh. Wat hij het wel doen. Even, wat is een mooie? Volgens mij is het wel mooi. Ons is alles sa. Tje, 1 en 2. Ja.
Tje, deze. Oké. Doe je die. Dan maak ik deze eens even aan. Hieke is Epic Gamer, dankjewel. Mag ik mij helpen? Als je een keer was mij helpen, dan mag het even naar het Instagram van Chill. Even een bericht sturen. Even een Insta DM en dan komt het goed. Pieter, maar... Want die oeral trap. Die trap maakt in het midden. Alleen in het midden. Oh, Nou hij stelt volle die in. Alleen in het midden, wat ik al hier zei, als je hier zijn in het midden. Dat is gewoon ik val naar beneden. Ik zie eens even een mooi wit blok op. Nou, ja, nou. Van alle kanten. Van alle kanten, wat voor alle kanten? Ja, van alle kanten niet min. Oh. Wat ze even staan. Dat is even wat mooier. Alle even kanten een niet stukje min. mooier. Dan kun je hem echt misschien wel leuker van dat het een beetje oud lijkt, maar die plantjes en zo. Ben je van die lianen? Die kunnen we misschien wel Oké, brokken. ik share hem. Maar zij zeven shin. Willen je hem echt nog een leuk feitje weten? Jawel. Een leuk feitje? Jawel. Dan je weet een leuk feitje. Het Maya-volk is de oude beschaving in Midden-Amerika. Dat is de oude Maya-bevolking. Dat is wel heel interessant. Je leren nog dingen van mij. Je leren net dingen op school, maar je leren gewoon dingen van mij. Ja. Ja, dan, Het dan is het een beetje een onze squalje. Oorzakskallen, dat is weer. Zo ik een beetje gewoon ergens aan de binnenkant gewoon hoe heet het? Een leuke binnenkant dwan. Hoe komen we in vredesnaam dan naar binnen? Zo gewoon, want in het echt is hij nog grutter. We kunnen hem nog een stukje leger maken, dat hij hier, wat ik nog stien. Dat we hier nog even stien door. Als je ziet een beetje wel heel weinig stien. Dat kan op zich. Ah Dus ja, je we zou- kunnen met droog. We gaan lekker trouw. Maar we kunnen wel echt iets in het ding maken. Dat we ergens gewoon een hele geheimzinnige ingang maken. Oh, daar ben ik altijd niet voor. Wacht even. Ik zal wat mensen. Broek je net een Discord. We broeken nou Skype, maar we broeken echt wel Discord. En Chill heeft een Discord. Dus ik weet niet wanneer het linkje erin kan van. Maar waarschijnlijk komt straks wel het linkje in de chat te staan. En dan kun je hem echt komen in de Discord. Zo wat meer liaan erom in het wan. Of wat spinnenweb. Dat wat spinnenweb eromheen. Want dan lijkt het wat ouder. Oh, ik weet al wat leuks. Ben ik van die skin en die liek je heel oud. Dat ben, volgens mij ben dat van, ja, wel deze. Oh nee, wacht, shit, die. Wat ik heb en ik wat die heb. Die doe ik gewoon lekker tussen. Hey Hico, get het? Het gaat bij mij get goed. Hoe gaat bij jij? Bij mij gaat het goed. Ben ik gezellig. En even dit gebouw even lekker een beetje oud on het maatje. Maar gebroken bakstje. Ben je Oh, nou, dat is wel heel leuk. ben je hem nou ja, je bent bin bezig. Ik maak je de boetenkant, je maakt je de binnenkant. Wat een teamwork. Wat een mooi teamwork. Echt helemaal goed. Gelukkig Marije, gelukkig. Zo. Maak je even de boetenkant, even wat. Zetten. Ik vond de live trouwens heel leuk vorige week. Oh, gelukkig vond het leuk. Gelukkig. Vond het leuk. Altijd net leuk. Maar hier kan je wel een soort van huis of zo inbouwen. Dat weer een bed en ja, een keuken. Tafel. Een keuken in een piramide. Ja, In een wel oude leuk. piramide. Ik denk dat ze toen bij de Maya's, dat ze geen keuken in hien. Maar gewoon leuk. Ja, Gewoon maar, al je dingen. Was die normaal huis haast. ja, maar het is geen huis. Oh, Oh. misschien kun je dat van mij zien. Heb je nou niks van mijn feitjes leerd? Nee. Het wie van de Goden. De piramide, voor de Maya's. En dan maak je hem een keuken in de piramide. Baby. Oh, maak je hem hier, je maakt je hier de ingang in het wetter. Ja, Ja, je maakt nog nog een peespond. Oh, we hebben een sponsor in. Oh, je maakt gewoon een heel geheimzinnig gongetje hier. Maar ik dacht gewoon iets van een geheim huis of zo. Ja, maar het is Heel van de geheim. Maya's, dus ik denk dat er iets qua een offering ding. Dus goud, zilver. Ik denk dat ze gouden blokken en diamonds in was dan. Zulke ding.
De westblok. We hebben iemand... Van een soort van geheime kamer. Ja, geheime Ben kamer je met al een die beetje- gouden dingetjes. Maar een beetje... ja, zoek ik maar eens even een beetje van die armor dingetjes. Oh, je maakt je al die hele vlier. Dan pak ik even wat lachjes. Mag ik eens even wat lachjes Oh, hier vinden. Gezien. Zie, ik heb hier al wat goud en wat diamonds. En we hebben hier wat smaragd. Dat heel mooi is. Dan moeten we even lachjes gaan zien. Ik ben ik shirt. Oh ja, zie je shirt al. Ik shirt hier al. Of ik heb misschien een leuk lachje in de hoek. Oh nee, dat kun je net in. Tje. Oh, dan moet hij wel Oh, goed. die. Dan moet hij daar even heen en shin. Oh. Hou. Tada. Poef. Ik weet net welk blokje in broek. Oh, je broek echt kwaad. Zie, want je moet alle van de goud. Want ja, ze mochten hier net waarschijnlijk in. Goeie. Hey Joost. Wil ik wel seksjes? Hou broek niet voor goede blokken? Volgens mij wel toch? Ja, kwartblok. Gelukkig goede blokken. Zie wat moet ik gewoon? Gewoon normale kwartsblokken. Kiet gewoon. Shin. Een mooi lachje erin. Oh, je moet vroeger de sponsen. Hou. Je moet alle je goud en zilver en dat soort dingen moet hierin staan. Hou de spons. Wat is dan met die sponsen? Wat is met die sponsen? Dat werd ik is Jeroen er echt net voor het heli. Ben je van die miggen hier? Het is warm waar en dan denk je die miggen. Hoi, ik ben er weer. Wat je eigenlijk van hoe heet het? Al je goud en zilver en dat soort dingen wat we hier hebben inlezen. Maar jongens, willen je me echt weer een leuk feitje jaren? Feitje. De stad wie van 1250 en 900 na Christus op het hoogtepunt. Oké. Ja, dat wie het mooi feitje. Dat wie het feitje van Joet. Wat jou en je bent voor Siever. Oh, is het wel in het midden? Hebben we nou net een doel? Oh jawel. Ha. Oh shit, dat komt mooi uit. Oh, hebben we nou rochtdien? Nee, Ben je nou in de waar? Nee, wel hier. En dan hier. Nou, hij is net rocht, maar dat maakt niks uit. Het gaat om het idee. Ja. Het gaat om het idee. Oh, ze maken het hier, ja, zo. Zo, nou, hij is net heel rocht. Tje. Oh, dat komt echt omdat dat net rocht is. Tje. Wat daar in het hoekje. Hou. Ja. Tje, dan komt hij goed uit. Dan is hij rocht. Oh, wat makkelijk is het? Maar had je even een geheime ingang? Oh. Oh, zo. Tje, nou is hij goed. We hebben hier iemand staan die... ja, als je maar de... Jouw was wat blomkes. Wie die vorige keer rekt. Deze wie de vorige keer rekt. Als je hebt nog een popke. Wow. Wow, het is... Shit, het is de goat. Oh, Wow. Het is een god. dus je kan blomken. Jou maar een Oh. blomk. Maar smee wat blomkes, Jan. Misschien vind je het leuk. Of vuurwerk. Hoe je krijgt goud wel. Maar oh ja, jou maar blomkes. Goed zo. Ja, inbouwen mijn goud. En Leuk. sponsen. Maybe in goud. Shit, dan kun je dus Dan wordt er een Hij 10 is weg, bij. gewoon. Nee, net TNT, want dan gaat alles kapot. Dat moeten we net hebben. Wat nog wel steen. Ja, toch. Dus we moeten even... Diamonds en dat soort ding moeten we even hier deel lezen. Dit wordt leuk. Oh, dat is wel wat leuk. Super. Shit. Wow. Jongens, hij is voort. Hij is voort uit het goud. Yes. Yes, god. Oh, gist weer in? Oh, hij vult het zelf al op. Oh, we hebben gewoon extra hulp. Machine. Oh. Oh, ik heb nou daar in het hoekje staan. Nee. Ik ben er maar uit. Oh, nee, dan kun je niet meer uit. Dat is wel jammer. Heel jammer. Kom ze hier in de tunnel staan? Ja. Oh. Ja. Oh. Oh, dat is wel... Oh, dat hebben we nog helemaal maken. Oh, dat is wel grappig. Yes. Jongens, wilden je nog weer een
Een oh, je wil een feitje. Ik wilde je wel door. Maar je wil al direct weer een feitje? Ja. Ik geef weer even een feitje. Ik geef weer even een feitje. Wow. Even een feitje. De Chichen Itza is één van de wereldwonderen. Van de waard. Ja, vraatwonderen. Wereldwonderen, vraatwonderen. Oh, dit is wel leuk, zo. Want ze binnen goud. Shit, ik kan nou even hier die, want ze binnen ijzer en vollemaal goud, wissel. Beetje goud erbij. Zo, serveren. Staat. Oh, maar die wil even naar beneden. Oh, shit. Zo eens even, want hij leidt in Mexico. Zullen we dit hier omheen alle hier even zo maatje? Of van dit glijderswonsje. Eromheen dan. Ja. Want er zit eigenlijk 0,0 gas daar. Dus dan wordt al het gas wat daar al je voort. Wat is de shit? Wow! Helemaal aardige. Oh, dan ben je op het ijs aan het rennen. Maar Mieke, ja? Mieke goed vecht tegen survival. Nee, helaas net. Ah, jammer. Jammer. Wolle je me nog een feitje? Feitje. Dit is een feitje. Vanaf de 16e eeuw verdwenen de Maya's, de cultuur tro de Spaanse overheersking. Oh, de Maya-cultuur waar gewoon door de Spaanse overheersing waar gewoon voortrun. Dat weer het feitje. Begin shit. Maar hij er al eens stond. Ik heb me aangemeld. Lekker Marije. Oh, nou. Ik wil er eens shit en dan doet de deur van me dicht. Oh, waarom al je zoon? Oh ja, omdat het altijd liedje. Moeten we dan ook even net wat spinnenwebben of staat erin? Eens even op sikkie. Spinnenwebben. Spin. En misschien even wat spin. Nou, zus het ding niet midden meer. Nee. Shit, doe even wat. Zus het ding niet midden meer. Nee, dat is wel jammer. Volgens mij ben je nou echt deeën. Oh nee, die leven nog. Oh. Voor wat minder zon. Ja, zo, clear. Voor wat zon, maar net de volle zon. Wil je hem ek nog even zien naar de oorgebouwen die wij maken? Ja, boel. Dan gaan we zo naar de oorgebouwen, dan moeten we eens even zien. Dat is ongeveer binnen. Daar is dat gebouw. Dan moeten we daarheen. Tja, hier hè. Hé, ik heb mijn rij maken. Even wachten. Ik ben er al naartoe. Oh. Oh, hier. Hup. Hey, ho. Ja, dit hier mijn rij maken. Us pardon van us, ja. Vies hem mooi? Vies vlier ik mooi? Vies vlier mooi? Ja. Yes, oké, gelukkig. Volgens mij is de horen nog gewoon chickie. Oh, dat is er al. Dit hebben we voor een keer maken. En 2 weken geleden, dan moeten we even daarheen, volgens mij. Wat we even chickie. Ik wat soms echt even chickie. Maar hij wil ondertussen nog een feitje. Oh, je wil er nog een feitje, dan is dat helaas het laatste feitje. Ik heb al denk je al voor dat je even naar mij kunnen. Volgens mij kun je hem naar mij TP'en, of nee, ja, shit. Zitten? Ze willen nog een feitje. Dat is helaas het laatste feitje, jongens. Dit is het laatste feitje van Joet. Het feitje. Tjewurg levert er nog altijd nog 1 miljoen Maya's. Dus. Wat? Dan wisten wel de Maya's, die hadden dat ding wat we hebben maken, die piramide, die hadden Maya's maken. En op de hele wereld leven nou nog 1 miljoen Maya's. Nog 1 miljoen. Oké. Oh, nou hebben we een barg erop. Oh, die kunnen wel spannen, shit. Nog bargen, shit, even bargen, nog bargen. Even bargen. Zo, clear. Zo, leven. Net ze geen deermaatje. Ze moeten hier echt leven. En dan mag ze... Ze zijn een beetje gewelddadig hier. Ken ik niks ervan? Ze zijn een beetje gewelddadig. Waarom was dat weer gewelddadig wezen? Die beesten hebben helemaal niks misdienen. Nee. Nee. Zullen we weer eens naar deze mooie piramide? Ja. Kom ik er weer heen.
Turu, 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 turu. Oh. Oh, ik heb wel voelen, machine. Tadaa! Zullen we even hier een leuke bordje plaatsen? Even een bordje Nee? maaien, een bordje. Zullen we door hier? Oh ja. Zet je hem even je namen erbij. Even je eigen namen. Sapoe. Dus even, kom eens even bij mij. Waar staan? Oh. Geef 2 bordjes. Want ik kan je hem even doen. Daar hebben wij mooi, volgens mij mooi makker. Ja. Makken. Ik heb een makker trouw. En dan hoeft alleen maar je namen, ja. Dan ligt je namen. Hier en dan oren. Jouw Piet. Was het nog even een mooi plaatje van het ding en dan kunnen we mooi samen. Dit is uw zus. En dit is die van de Maya's. We hebben aardig goed makken. Alleen dan wel net maar de rochte vlakken ernaast, maar hij is aardig goed lukt. Ja. Vind je hem echt mooi? Wat jou in dit gebouw? Ik hou van de buitenkant nog een heel en ik hou van de binnenkant even bij de binnenkant zien. Oh ja, van de meeste die krijgen binnen we eigenlijk een heel mooi binnenkant maken. Geven we hier naar beneden en dan gaat hier een poortje en boom, wist hier mooi al je kip. Maar jongens, zullen wij weer lekker terug gaan? Nee, waar wij winnen. Dat hier. Dus mooi gebouw gaan we achterlaten. Waar wij heel lang onder die in hebben. Ik hou het sowieso te zien, heb je prachtig. Het is weer een mooi gebouw. Geven we eens lekker terug. Wat we hier Naar de hebben. spawn. Oh, de spawn. Dan gaan we hier even staan. Pieter komt zeker. Pieter net de volle golems gaan spannen. Kom je onder de bakstje. Dus Was nieuwe een waken. Jouke en Pieter. Kom gezellig hier. Wat vond je hem van dit mooie gebouw? Ja. Gelukkig. Wat vond je hem ervan dat je hem een keer hem mooi die op deze livestream? Ik vond het eigenlijk gewoon superleuk. Gelukkig vond je hem het leuk. Leuk dat je hem alle hier wint bij deze livestream. Het gaat nou een randje. De wereld is echt een beetje sad dat wij hier stappen. Leuk dat je hem erbij wint. En bedankt voor het zien. En ik wil zeggen tot de volgende keer. En als Marvel's Dwan. Stuur even chill een berichtje even op Instagram. Stuur het formuliertje en dan kies maar dan een keer. Ja. Dus tot volgende week. Hey, doei doei. Dat is wel-